Wat wil je drinken? Wat wil je drinken? Thee, graag. Thee, graag. En wat wil je eten? En wat wil je eten? Een koekje, graag. Een koekje, graag. Wat wil jij drinken? Wat wil jij drinken? Water, graag. Water, graag. En wat wil je eten? En wat wil je eten? Een broodje, graag. Een broodje, graag. Wat wil jij drinken? Wat wil jij drinken? Sap, graag. Sap, graag. En wat wil je eten? En wat wil je eten? Kaas, graag. Kaas, graag. Wat wil jij drinken? Wat wil jij drinken? Wijn, graag. Wijn, graag. Dat heb ik niet. Dat heb ik niet. Dat heb ik niet. Dat heb ik niet. Oh, doe dan maar bier. Oh, doe dan maar bier. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dankjewel. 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 Dankjewel.